Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson HS. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Vandaag gaan we kijken naar een veel voorkomend probleem met de Dyson HS föhn. Het blaast geen lucht meer. Dit kan gebeuren door een verstopping in de luchtwegen of een defecte motor. Als dit probleem niet op tijd wordt opgelost, kan het leiden tot verdere schade aan je föhn. Het is belangrijk om snel actie te ondernemen voordat het erger wordt. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een kleine tang, een doek en eventueel wat contactreiniger nodig. Zorg ervoor dat je een goed verlichte werkplek hebt en dat je alle benodigde gereedschappen bij de hand hebt voordat je begint. Laten we nu doorgaan naar de stap-voor-stap reparatie. Eerst moet je de föhn uitschakelen en de stekker uit het stopcontact halen om veilig te kunnen werken. Vervolgens gebruik je de schroevendraaier om de schroeven aan de achterkant van de föhn te verwijderen. Wees voorzichtig en onthoud waar elke schroef vandaan komt, zodat je ze later gemakkelijk weer kunt bevestigen. Zodra de schroeven zijn verwijderd, kun je de achterkant voorzichtig losmaken. Nu kun je het interne mechanisme zien. Controleer of er stof of vuil is dat de luchtstroom blokkeert. Als je een verstopping ziet, gebruik dan de doek om dit voorzichtig schoon te maken. Als je merkt dat de motor niet draait of een vreemd geluid maakt, kan het zijn dat deze defect is. Zorg ervoor dat je de elektrische verbindingen loskoppelt voordat je de motor verwijdert. Let op dat je niet te veel kracht uitoefent op de kabels, zodat je geen andere onderdelen beschadigt. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Als je de motor hebt vervangen of gerepareerd, sluit je alles weer aan zoals het was. Bevestig de achterkant van de föhn met de schroeven die je eerder hebt verwijderd. Zorg ervoor dat alles goed vastzit en dat er geen losse onderdelen meer zijn. Sluit de föhn weer aan en test of hij nu weer lucht blaast. Als alles goed werkt, ben je klaar. Om te voorkomen dat dit probleem zich in de toekomst opnieuw voordoet, is het belangrijk om je föhn regelmatig schoon te maken en ervoor te zorgen dat er geen stofophoping is. Gebruik je föhn niet op 1 te hoge temperatuur voor lange tijd en geef hem de tijd om af te koelen tussen het gebruik door. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.